Het wie het koud, het vielde flink koud aan en het kwam terug de sterke zuidelijke wind. En die harde joen eerst ik nog, maar er komt meer op je sta, de verwachting. Joen, bewolking, starig gewoon kans op sneeuw, oergent in Rijn en ijzel. Vannacht ik nog lange tijd Rijn en ijzel, dus glijdens. Temperaturen 0 en plus 2 graden. De wind uit het zuiden waai en het zuidwesten die is matig en krachtig, de krachtige wind in het kust- en waardgebied. En dan morgen mensen, ja dat wordt een dag mooi, misschien eerst nog een beetje Rijn, maar verder het toch aardig droeg waar. En de bewolking die overheerst het misschien in het waardgebied letter een zevende zinnen. De temperaturen morgen 4 of 5 graden en dan is het gewoon taaiwaar. Ja, net helemaal. Want in de jontijd en in de nacht hebben we kans op een temperatuur om en bij het vriespunt. En dat betekent wat opkledings en kans op opvriezen, dus glijdens. De wind matig en vrij krachtig en die komt uit het zuidwesten bij. En het zuiden let er wat meer zuidwest-west. En dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Wat komen we zien? Rijn op vrijdag, sneeuw en sneeuw. En dan rijdt het betiden niks stevig. Verder hebben we een temperatuur om en bij de 4 graden op vrijdag. Op sneeuw en sneeuw zo'n graden. En dan hebben we toch hoe het echte taaiwaar. En we moeten morgen maar weer even in het waarsjen.